Een sporthal, de dokter, een fysio, ruimte voor een potje koersbal en nog veel meer. Het is allemaal mogelijk in het onlangs geopende Cultuurhuis in Wekerom. Het pand is gebouwd door de gemeente en woonsteden. Stichting Cultuurhuis Wekerom huurt het huis vervolgens. Deze nieuwe ontmoetingsruimte, zoals woonsteden het Cultuurhuis noemt, is er voor iedereen. Weet iedereen in Wekerom ook al de weg hierheen te vinden, denkt u? De meeste mensen wel. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, ik was ontzettend verbaasd vorige week vrijdag hoeveel mensen er op de been waren om hier naar de opening toe te gaan. Ze hadden tegen mij gezegd, nou, tussen de 500 en 600 mensen kun je verwachten. Er zijn er zeker 1500 geweest. Maar wie zijn al die mensen dan die langskomen? Dat zijn echte inwoners van Wekerom geweest. Die mensen hebben ook allemaal een persoonlijke uitnodiging gekregen. En het zijn eigenlijk allemaal Wekerommers geweest die hier naartoe zijn gekomen. Ja, natuurlijk ook de leveranciers die hier de dingen leveren. Mensen die ook aan het gebouw hebben gewerkt. Die zijn ook geweest, maar voornamelijk de inwoners. Dankzij het Cultuurhuis hebben ook veel verenigingen een nieuw onderdak gekregen. Denk bijvoorbeeld aan Stichting Welzijn Ouderen. Zij organiseren wekelijks koersbalwedstrijden. Eerst vonden deze plaats in de Kastanjehof. De koersballende senioren zijn blij met het nieuwe onderkomen. Goed, dat is mooi. Ja, oude was ook goed, wat leuk, wat knussen. Maar ja, goed. Dit moet even wennen natuurlijk. En, dit is ook wel goed. Nou, ik ga ook naar bejaardengym. En in de sportzaal loopt het veel makkelijker als in de Kastanjehof. Weet je, we moeten rondjes lopen allemaal. En dat gaat hier veel beter als in de Kastanjehof. Maar er is niet alleen ruimte voor ontspanning in het Cultuurhuis. Ook zorginstanties hebben hun intrek genomen in het pand. De huisarts zit bijvoorbeeld ook in het pand. Bij haar oude locatie was nog wel eens ruimtegebrek. Maar in het ruim bemeten Cultuurhuis is daar geen sprake meer van. Ja, dat is echt super. We zaten in een ruimte met twee kamers. En nu hebben we gewoon elk onze eigen kamer. Dus dat niet meer voor elk dingetje je kamer uit hoeven. En dat werkt gewoon al echt lekker. En went heel snel dus. Hoe reageren de patiënten erop? Ja, ze zijn allemaal dol enthousiast. En ze zeggen van nou dat er zo'n gebouw hier staat in dat kleine Wekerom. Dat vinden ze hartstikke mooi. De beheerder is grotendeels verantwoordelijk voor het binnenhalen van de activiteiten. Want het Cultuurhuis kan immers niet rendabel blijven zonder inkomsten. Dus wordt er hard gewerkt om activiteiten binnen te halen voor in de toekomst. Heb je het vertrouwen dat het alsmaar door blijft gaan? Ik hoop het wel en ik moet daar natuurlijk ook vertrouwen in hebben. Dat heb ik ook. Vooral omdat wij ook activiteiten gaan ontwikkelen en aan het ontwikkelen zijn voor jong en oud. En ik hoop dat er ook een aantal terugkerende activiteiten bij zitten die gewoon zo goed gaan lopen dat mensen zeggen, ja, dat is leuk, dat moet je volgend jaar er weer op gaan zetten. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat het goed gaat komen. En waar Petra zich bezighoudt met de volgende activiteiten, gooien de koersballers nog een balletje. Al interesseert het niet iedereen evenveel. Verloopt de wedstrijd vandaag met koersbal? Hoe verloopt de wedstrijd vandaag met koersbal? Dat weet ik niet, daar kijk ik eigenlijk nooit naar. Ik kom hier om een prettige morgen te hebben. En ik ga straks naar huis en ik ga verder naar Osland gaan. En de afloop, ja, dat hoort erbij om te tellen. Maar dat vind ik niet belangrijk.